Goedemorgen. Het is rustig bij de kaartverkeer in het Cambuurstadion. Zo nu en dan komt er wel een del om 1 of meer kaartjes te keerpjen, maar de stapels binnen nog behoorlijk grut. Het stiet in schril contrast met de lange riegen die er traaien in lijn van de kassa stien. Maar nevens directeur Gerald van der Belt is dat net vreemd. We hebben bijna een week tijd gehad voor de kaartverkoop. Dus het is niet zo dat het in 2 dagen allemaal weg hoeft. Dus die grote rijen van het verleden, dat had ook te maken met de 1 of 2 dagen waarin we het moesten verkopen. Maar het gaat verder wel prima. De kaartverkoop gaat morgen nog door en is ook gewoon aan de kassa's en de kassa's open. Dus ik hoop dat we op een kleine 7000 toeschouwers uitkomen. Op het veld rierden de spelers haar intussen ta op de wichtige wedstrijd. Cambuur speelt in zo goed als dezelfde opstelling als de laatste wedstrijden. Alleen nog Melvin de Leeuw is geschorst en voor hem speelt Charles Dissels. Voor de Leeuw is het zoer dat hij juist deze wedstrijd missen had. Ja, ik heb ongelooflijk de pest in. Het neemt niet weg dat ik alle vertrouwen heb in de jongens. En dat ik ervan overtuigd ben dat ze morgen een goede resultaat hebben. En ik moet vanaf de tribune kijken, het is niet anders. Verdediger Wout Drosten kan een lastige joen verwachten. Hij zit tjenoer Jannik Wildschut, de grutte uitblinker bij VVV. Diezelfde Wildschut wie verliezen hier nog mooi verantwoordelijk voor de uitschakeling van Cambuur. In het dienst van Zwolle scoorde hij tjen de Ljouters. Dat zal lastig worden. Hij heeft ook vaak rare acties waar hij misschien met geluk nog weer via meekrijgt. Dat dwingt op een of andere manier wel af. Maar ik heb dit seizoen een goed seizoen gespeeld verdedigend en dit is een mooie uitdaging. Dus ik zie gewoon kans om hem ook gewoon uit de wedstrijd te halen. Sa is er dus vertrouwen bij Cambuur, al is VVV de favoriet. Ja, dat lijkt me wel dat de eredivisieploeg altijd de favoriet is. Dat wil niet altijd even zeggen dat ze makkelijk er doorheen zullen komen. En het is aan ons om daar weerstand aan te bieden en ze proberen te laten degraderen.